Yo mensen van Noem Maar Gamen, super awesome dat jullie allemaal weer kijken naar deze nieuwe aflevering van Minecraft Survival to the motherfucking island hier op Noem Maar Gamen. Ik heb er weer zin in, hopelijk jullie ook, en we gaan gewoon lekker verder waar we de afgelopen keer waren gebleven. En de afgelopen keer zijn wij hier gebleven in ons doolhof. En wat hebben we de vorige aflevering gedaan? De vorige aflevering is het mij eindelijk gelukt om een werkend redstone iets te maken. Ik zal het jullie even uitleggen. We gaan even vanaf het begin beginnen. Dat is denk ik net zo makkelijk, want dan doe ik gewoon even net alsof dat ik iemand ben die de map nog nooit eerder heb gespeeld. En tegelijkertijd leg ik jullie natuurlijk wel even uit hoe alles nou zit. Dus eigenlijk ben ik iemand die de map al wel heb gespeeld. Maakt niet uit. Ik ga het even uitleggen. Stel voor jij bent een player van deze map. En je loopt hier naar binnen. Nou, dan heb je hier nog geen keuze. Je kunt alleen maar rechtdoor. En dat is dan natuurlijk ook hetgene wat je doet. Nou, dan heb je hier de allereerste keuze die je kunt maken. Stel voor je besluit om links te gaan. En je denkt van, nou, wat is dit? Dan staat hier... Sta op het gele blok en druk op de knop voor het goede spoor. Nou, hier staat uiteindelijk een gele blok. Die moet ik nog even maken. En als je dan hierop klikt, dan... Word je hier ingeduwd en hier zitten dan pijlen in die jouw damage gaan doen. Nou, dit is dus de verkeerde afslag. Maar ga je hier naartoe, oftewel de goede afslag, heb je ook weer twee keuzes. Je hebt deze keuze, die wij deze aflevering gaan maken. En je hebt deze keuze, oftewel de goede keuze. Nou, nu zoals jullie kunnen zien, de deur staat nog open. Maar het hele idee is eigenlijk, wanneer je de goede keuze neemt, oftewel deze keuze, dan loop je naar voren. Je haalt de lever om. De deur gaat open en dan heb jij het gehaald. En dan ga je weer verder. En op die manier gaat de dolf op deze manier in zijn werking tot nu toe dan. We gaan natuurlijk nog heel veel dingen maken. En daarom gaan we deze aflevering hiermee verder. Ik heb er zin in, hoop ik jullie ook. Mijn idee was eigenlijk om hier enorm veel pressure plates neer te gaan leggen. Met immens veel dispenders die allemaal afgaan zodra je er langs loopt. En ik denk persoonlijk dat dat wel super episch gaat worden. Dus welkom terug. Hopelijk hebben jullie er alweer zin in. Vergeet natuurlijk niet even een like te doen op deze video. Als we namelijk de 1000 likes halen op deze video, komt er de volgende aflevering weer iemand in de Hall of Fame. Bij mijn achtbaan, de ruige, zwetende rakker. En als we boven de 1000 likes halen, oftewel als we de 1500 likes halen, komen er twee mensen in de Hall of Fame. En één iemand in de Book of Fame. En als we minder dan de 1000 likes halen, komt er alleen maar iemand in de Book of Fame. Dus laat even een blauw duimpje achter en natuurlijk ook even een reactie. Want als je namelijk een reactie achterlaat en ik denk van nou, je hebt een leuke reactie achtergelaten en een blauw duimpje. Dan kan ik jou daarvoor in de Book of Fame zetten en boven de 1000 likes misschien wel in de Hall of Fame. Dus dan weten jullie dat. Maar hetgene wat ik als allereerst even ga doen, ik ga als allereerst even erg snel een kist neerzetten. Want ik heb momenteel namelijk allemaal dingen bij me die ik eigenlijk niet nodig heb. Dus wat ik ga doen, ik ga heel even snel nog een extra workbenchje bijmaken. En ik kom er nu pas achter dat ik eigenlijk in het verkeerde texture zit. I'm so sorry guys. Dus ik zal heel even het goede texture aanzetten, oftewel het Doe Maar Gamen texture. Ik ben gisteren weer een beetje met Dylan bezig praten. We hebben het even over het een en ander gehad. Tenminste, Dylan die schreef mij gisteren een berichtje waarin hij zei tegen mij dat hij weer bezig ging aan het Doe Maar Gamen texture. Wat ik uiteraard hartstikke fijn vind, want dat is namelijk wel zo chill. Deze mag even in de grond gezet worden. En dan moet ik even twee kisten maken. Hoppakee. Dan kan ik die namelijk heel even gebruiken om hier even een large chest te maken. En dan kan ik daar heel even de dingen in doen die ik momenteel bij me heb. Ik heb hier namelijk ook strings, zie ik. Maar wat moet ik doen? Ik moet sowieso even het iron weghakken. Dat is namelijk eigenlijk vrijwel altijd handig om te hebben. Iron is namelijk super chill. En wat we dan even gaan doen, is dan moeten wij de bovenkant even weghakken. Want dat moet uiteindelijk natuurlijk vervangen worden door leaves. En dit moet ook even weggehakt worden. En dan gaan we deze aflevering dus even kijken hoe wij dit als een valstrik gaan maken. Want dit is dus de verkeerde gang. En als iemand hierin gaat, moet het natuurlijk wel achterkomen dat het de verkeerde gang is. En dat kunnen we op meerdere manieren doen. Dat kunnen we doen met lava. Maar zoals jullie misschien wel weten, ben ik niet de beste als het gaat om lava en TNT. Dus het lijkt me niet echt een handig idee. En potions ook even eraan toevoegen. Want ik heb laatst namelijk ook iets proberen te doen met potions. Ging ook niet goed. Dus dan moeten we even een beetje mee uitkijken. Jammer genoeg heb ik geen strings meer over. Wat enigszins nadelig is. Dus we kunnen wel iets doen met dispenders. Maar dan moet ik heel even kijken hoe ik die dispenders moet gaan maken. Omdat ik namelijk momenteel geen strings meer ter beschikking heb. Maar daar komen we waarschijnlijk wel achter. Ik ga in ieder geval iets doen met dispenders. En met pijlen. En dan moet ik even kijken hoe ik dat samen ga voegen tot een mooie valstrik. Een werkende mooie valstrik uiteraard. Dat moet natuurlijk niet alleen maar mooi zijn, maar hij moet ook werken. Dat is uiteraard het allerbelangrijkste. En als allereerst ga ik even snel deze boel hier dichtmaken. Want ik irriteer me hier namelijk een klein beetje aan. Hoppakeetje. Nou, nu ik dat heb gedaan, kan ik verder gaan. Want hier komen namelijk allemaal leaves. En zo nu en dan wil ik hier even een torch achterplaatsen. Want het moet natuurlijk wel verlicht blijven. En dan ga ik even kijken hoe ik dit in zijn werking wil laten gaan. Ik zat namelijk ook te denken aan een dispender met allemaal van die mobs erin. Met allemaal mob-eieren. Alleen dan zal ik dat moeten inspannen. En ik weet niet hoe jullie daarover denken. Maar als jullie denken, joh, dat mag je doen. Want dat lijkt me namelijk alleen maar leuk. Dan krijg je namelijk een heel vet iets. Kun je dat hier uiteraard beneden laten weten in de comments. En binnenkort...
Of nou, binnenkort, de volgende aflevering, wanneer we deze vast hebben afgemaakt. En we gaan verder met de trap die zeg maar wel het juiste gedeelte was, zeg maar achter die deur. Achter die deur, wat dan zeg maar het juiste gedeelte is, oftewel het gedeelte waar je naartoe moet. Gaan we dan beginnen met het maken van het Nether Doolhof. Dat is ook de reden waarom ik een flint en steel heb meegenomen. Want dan gaan we zeg maar allemaal netherwerk plaatsen met vuur erop. En dan gaan we daar ook even een leuk patroontje in maken. Ja, waar je dus het een en ander moet kiezen. Dat leek me ook een leuk idee. En iemand schreef ook tegen mij dat ik dat quizgedeelte had kunnen doen. Dus eigenlijk gewoon meerdere deuren. Niet zozeer een quiz. Maar bijvoorbeeld gewoon een kamer met twee deuren. Dan kamer A en kamer B. En in kamer A kun je dan bijvoorbeeld allemaal hele slechte dingen doen. Zoals bijvoorbeeld lava en mobs en al dat soort dingen. En in de andere kamer kun je dan bijvoorbeeld goede dingen doen. Dus zoiets zouden we dan wel kunnen doen. Dat lijkt mij tenminste wel vet. Maar eerst ga ik dus even de deur weghakken. Zo, want dat heb ik namelijk allemaal niet nodig. Tenminste, niet nodig is groots gesproken. Maar niet, het hoort hier niet te zijn in ieder geval. Dus ik pak die liefste bij. En dan ga ik zo nu dan. Dat kan ik net zo goed nu al even doen. Ga ik een gat in de muur maken. Waar dan een tors achter komt te staan. En dat krijg je dan, dat doe je dan zo. Dat lijkt me tenminste wel een handig idee. Want het moet natuurlijk allemaal wel een beetje verlicht blijven. Want dan zitten we namelijk met een vrij groot probleem. Hoppakee. Ja, nou, dit ziet er in ieder geval... Oh, snap. Dit ziet er in ieder geval goed uit. Hier moeten we natuurlijk allemaal leaves voor gaan doen. Kijk, die kist kunnen we waarschijnlijk nu niet meer openmaken. Maar dat is niet echt een heel erg groot probleem. Jullie zeiden wel in de comments dat het misschien leuk was om ook wat meer andere soorten blauwe blokken te gaan gebruiken. Geen blauwe blokken, maar blauwe blokken. En daar zit ik ook aan te denken. Maar we moeten sowieso heel even dat dispender gedeelte afmaken. Wat eigenlijk de allereerste foute afslag is. Oftewel hetgene waar ik ook een aantal afleveringen geleden nogal vaak de mist in ben gegaan. Omdat ik mezelf namelijk elke keer potions maakte door per ongeluk die dispender te laten activeren. Maar dat moeten we deze aflevering dus ook even doen. En daarvoor gaan wij een goudblok nodig hebben. Of een, oh ja, het kan ook iets anders zijn. Het hoeft niet per se een goudblok te zijn. Als het in ieder geval maar iets is. Even een nieuwe shears erbij. Als het in ieder geval maar iets is wat geel is. En wanneer we dat hebben gedaan, ben ik helemaal tevreden. En we moeten ook nog wat roze blokken hebben. Dus eigenlijk gewoon wat roze wol. En niet roze carpets, maar echt roze wol zelf. Nice. En dan ga ik tot die tijd nog even snel. Ja, spinnen moet ik killen. Want ik heb namelijk meer strings nodig. Dus eerst ga ik even wat spinnen killen. Fuck you! Voor de mensen die trouwens denken, joh, waarom liggen hier allemaal leaves op de grond? Nou, hier gaat dus dat hele netherrack doolhofachtige gebeuren plaatsvinden. Hier, deze zouden we later kunnen transformeren. Dit is namelijk een, zoals jullie misschien wel kunnen zien, een, hoe heet hij ook alweer? Jesse van The Breaking Bad. Ik wist wel hoe die heet, maar ik moest hier wel even over nadenken. En dat is natuurlijk een zombie villager, maar dat wist u waarschijnlijk al wel. Zo, ik ga echt enorm veel leaves nodig hebben. Ik ga trouwens wel even kijken of ik ze wel allemaal op kan pakken, anders ben ik ze namelijk, oh snap. Oh snap, Heisenberg in actie. Heisenberg in freaking actie. Dood en dood. Oké, uit. Zo. Maar nee, ik hak dit dus even allemaal weg. Want dit gaan we namelijk deze aflevering allemaal nodig hebben voor het verder bouwen van het dorp. En we kunnen hem net zo goed gelijk even helemaal omhakken. Even kijken. Ja, ik moet even wat shit dumpen trouwens. Dat bedenk ik me nu. Ik moet echt even wat shit gaan dumpen. Heb ik iets niet nodig? Ik heb dit niet nodig. Ik heb dit niet nodig. En ik heb dit niet nodig. Het duurt dus namelijk zo 2013. Hoppakee. Zo. Nou, leaves hebben we in ieder geval weer genoeg. Dus wat ik ga doen, ik ga heel even slapen in mijn kasteel. Die we ook nog een keer helemaal af moeten maken. Maar dat komt vanzelf wel, wat voor mij echt de beste smoes is om dingen uit te stellen. I am so sorry, maar ik heb er momenteel echt even geen tijd voor. We zijn nu namelijk bezig met het doolhof. Wat ik persoonlijk hartstikke leuk vind om te doen. En aan de reacties te zien, vinden jullie het ook leuk om naar te kijken. En dat is uiteraard hartstikke belangrijk, dat we er allebei plezier in hebben. Jullie als kijker en ik als YouTuber. En dat gaat goed. Dus wat ik ga doen, ik ga hier even naar binnen om te kijken. Oh, hier is nog een spin die ik even moet vermoorden. Spin. Fuck you. Ah, jammer, weer geen string. Als we namelijk... Ah, we moeten... Oh, nice, we hebben 30 XP. We hebben 30 XP, we hebben... Kunnen we deze überhaupt nog wel enchant? Want we hebben hem namelijk een naam gegeven. Ik weet niet of we hem dan nog kunnen gaan enchanten. Maar ik wil graag even een zwaard gaan enchanten deze aflevering. Want we hebben namelijk echt even looting 3 nodig. Dus, cool. Oh, ik heb hier goud. Kunnen we net geen goldblok van maken, maar dat is cool. Wat we gaan doen is, ik ga dit nog even allemaal dumpen. Zo, en we gaan nu even snel naar het vasteland om daar heel even snel een zwaard te gaan enchanten. Even wat enderpearls te pakken, een goudblok te pakken en roze wol te pakken. En als we dat gedaan hebben, dan kunnen we lekker verder gaan. Want ik wil namelijk even kijken of ik deze überhaupt nog wel kan enchanten. Mensen zullen misschien denken, ja maar Job, het is toch zonde, want je hebt er toch al wat durability van opgemaakt. Ja, dat klopt. Maar weet je, als je er een breaking 3 en looting 3 op hebt, dan kan die alsnog heel erg lang meegaan. Naast het feit dat ik alleen niet weet of je hem kan enchanten wanneer die al een naam heeft. Ik geloof het eigenlijk niet. Want een naam telt namelijk geloof ik ook als een soort van enchantment. Dus daar moeten we een klein beetje rekening mee houden. Jullie vragen je misschien af, Job, wat heb je vandaag gedaan? Nou ja, het is vandaag 2:50, dus de dag is nog niet voorbij. Maar ik ben vandaag heel veel bezig geweest met editen en opnemen voor de Doe Maar Gamen optimalisatie. Oep. Kleine spoiler. Er gaan in ieder geval heel erg veel vette dingen aankomen. En de update video komt waarschijnlijk aankomende zondag online. Dus ja, dat. Of nee, waarschijnlijk aankomende maandag. Waarschijnlijk komt die aankomende maandag,
online. En dan gaat dinsdag gaat de Doe Maar Gamer vernieuwing beginnen. Of maandag gaat de Doe Maar Gamer vernieuwing beginnen of dinsdag. Dus ik zorg ervoor dat maandag of dinsdag, of nee, dat zondag of maandag de update video klaar staat. En dat maandag of dinsdag alles klaar staat voor de Doe Maar Gamer vernieuwing. En vanaf die dag, vanaf die maandag of vanaf die dinsdag gaat de Doe Maar Gamer vernieuwing dus in. Ik heb er veel zin in, hopelijk jullie ook. En ik hoop dat jullie allemaal een beetje klaar zitten voor aankomende maandag of dinsdag. Want het wordt echt super, maar dan ook echt super awesome. De update video die komt eraan. De trailer video komt eraan. Als ik een trailer video ga maken, dat weet ik nog niet. Misschien wordt het alleen een update video. Ik vind een trailer weer zo apart eigenlijk. Maar het wordt in ieder geval super awesome. Het enige wat ik kan zeggen is dat aankomende maandag of dinsdag zeer waarschijnlijk de Doe Maar Gamer vernieuwing ingaat. Dus ik hoop dat jullie daar allemaal een klein beetje zin in hebben. Nou, ik neem dit even mee. En ik heb roze wol nodig. Die hier niet in zit. Nou, dan pak ik mijn shirts erbij en dan ga ik even wat roze wol verzamelen. Zo. En dan gaan we kijken of we kunnen enchanten. Het moment van de waarheid, guys. Laten we kijken of we een goed zwaard kunnen krijgen. Dat lijkt mij tenminste heel erg mooi. Heel veel mensen vragen zich trouwens af, Job, gaat Survival the Island weg tijdens de Doe Maar Gamer vernieuwing? Zeer waarschijnlijk niet. Maar ja, dat zien jullie vanzelf allemaal, jongens. Het enige wat ik kan zeggen is dat Doe Maar Gamer er enorm, maar dan ook echt enorm op vooruit gaat. Dus het wordt alleen maar beter. Lijkt me ook vrij logisch. Ik ben er namelijk letterlijk de hele vakantie zo wat mee bezig geweest. Behalve natuurlijk die twee weken, of die twee weken, die week dat ik naar Schotland was. Maar ik wil jullie in ieder geval mededelen dat het echt super awesome gaat worden. En dat ik er ook echt super, maar dan ook echt super veel zin in heb. Dus be prepared. En ik hoop dat jullie het super awesome gaan vinden. Sharpness 3. Nou, weet je, ik ga er niet over zeuren. Het is namelijk niet heel slecht. En ik heb natuurlijk nog 27 XP over. Dat heeft natuurlijk te maken met die nieuwe manier van doen. Maar Sharpness 3 is echt heel erg nice. Kijk maar, als ik nu namelijk één koe of één schaap of wat dan ook. Ja, jammer heb ik dat ik geen looting heb. Maar ja, dat kan ik even niks aan doen. Als ik nu echt... Oh, shit. Zo. Als ik nu namelijk één keer tegen een schaap aansla, zodat jullie even laten zien, is hij in één keer dood. Dat is echt super chill. Maar nee. Zo, dat was alles wat ik nodig had. Het ging heel snel. Ik weet het, maar het is wel chill. Nice. Oké, cool. We gaan weer terug, want we hebben namelijk alles bij ons. Eigenlijk moeten we alleen nog even dispenders maken. Maar ik heb natuurlijk geen strings. Scheiße. Ik heb wel een bow bij me. En dat is Miley Cyrus. Die ga ik niet in de dispender stoppen. Het zou leuk zijn dat als je bijvoorbeeld een bow in de dispenders doet met pijl, dat hij dan veel sneller schoot of zo. Zoiets. Maar dat is jammer genoeg. Zo, is het hier bows in? Hier is bijna één full durability bow. En zit hier strings in? Bijna niks. Oké. Nou, deze twee kunnen we tot één maken in ieder geval. En met een klein beetje redstone en een klein beetje steen gaan we dan in ieder geval een dispender kunnen maken. En dan moeten we even kijken of we daar wat leuks mee kunnen doen. We kunnen ook wel wat andere valstrikken maken met sticky pistons. Maar dan moet ik wel eerst even sticky pistons weten te maken. Zo. Als ik het goed heb. En dan krijgt die bow. Die komt dan hier te staan of zo. Ja, nice. Een dispender. Kijk, cool. En dan ga ik wel even kijken of ik nog wat sticky pistons heb. En daar kan ik namelijk ook wel wat leuke dingen mee doen. Of ik doe twee pistons die dan tegelijk geactiveerd worden, waardoor je ertussen komt. Dat kan ook episch zijn. Maar hoe ik dat moet doen, daar moet ik nog even over nadenken. Maar nee, een sticky piston. Daar moet ik slime balls voor hebben. Ik heb wel magma cube. Of even wat ik ook kan doen. Oh ja, die had ik natuurlijk nog nodig, want ik moest nog met de nether hub verder gaan. Nou, laten we eerst even hiermee bezig gaan, guys. Voordat we zo meteen heel erg ingewikkeld gaan maken. Dus we gaan nu snel naar het vast. Oh nee, enderpearls. Ja, enderpearls. Daarvoor ging ik namelijk ook deels terug naar mijn eilandje, om heel even wat enderpearls mee te nemen. Maar nee, ik ben zelf zo enorm enthousiast over de Doe Maar Gamer vernieuwing, dat ik echt gewoon niet kan wachten om het te gaan releasen. Om het even zo te zeggen, het is geen één video of zo. Dat zou een beetje raar zijn. Maar het wordt super awesome. Meer ga ik niet over zeggen in deze video. Anders wordt het namelijk weer een video die in de band zit van de Doe Maar Gamer vernieuwing. Dat wil ik niet. Ik wil jullie alleen mededelen dat het super awesome gaat worden. En we moeten binnenkort even naar, naar die end. Mensen willen ook dat ik eigenlijk een manier maak om in één keer bij die end te komen. Dat leek me eigenlijk wel een handig idee. Alleen hoe we dat gaan doen, dat weet ik nog niet. Oké. Lego. Even eten. Had ik mezelf nou zojuist in het water gegooid? Dat dacht ik al wel. Voor de mensen die denken, joh, waarom doe je het niet met minecarts? Omdat ik daar namelijk als het goed is ook nog minecarts heb staan. Anders heb ik zometeen zo enorm veel minecarts. Dat is dan een beetje raar. Hoppakee. Kost een aantal enderpearls om er te komen. Maar dan ben je er ook. Oh. Gooi ik mezelf weer in het water. Het kan ook weer eens een keertje niet anders. Oh, dit is wel heel diep. Oh, snap. Oh, ik wou net zeggen, dat is wel heel diep. Gewoon even één enderpearl. Want ik moet namelijk naar een doolhof toe. Die net iets verder is. Oh, dat is niet slim. Wat ik zojuist heb gedaan. Oh, valt mee, valt mee. Ik heb natuurlijk verder falling boots. Die bijna kapot zijn na al dat gejolo, om het even zo te zeggen. Maar nee. Oké, we hebben alles bij ons. Dat is heel mooi. Moeten we daar nog even naartoe? Hoppakee. Dat heb je als je zo ver van je dingen verwijderd bent. Nice. Oké, dan moet ik hier even naar binnen gaan. En dan kan ik heel even kijken hoe ik dit moet gaan doen. Gelukkig kan ik gewoon via deze kant. Oké. Waar moet het gele blok staan? Hier moet het gele blok staan. En het roze, dat moet hier komen. Oh, we hebben nou te weinig roze. Ik geloof het wel. We hadden net iets meer roze moeten meenemen. Shit. Nou, hoeft niet per se.
Oh nee, dat was niet de bedoeling. Als we nou dit hier vervangen. Door een andere kleur is het ook goed. Maar wel iets spectaculair. Kunnen we op leaves? Kun je daar buttons op plaatsen? Nee, dat is balen. Iets anders. Iets anders. Blauw. Dan is het wel speciaal. Want dan, weet je, dan valt die button namelijk heel erg op. En hier moet dan... Oh nee, nee, nee. Het is gewoon goed. Het is gewoon goed. Het is gewoon goed. Het is gewoon goed. Kijk. Ik was helemaal vergeten. Wat doe ik nou? Zo. Twee rolls. Waarvan... Wacht even. Zo. En hier, ik moet even kijken waar die workbench nou ook weer staat. Want daar moet namelijk dat gold blok. En dan hebben we dat af weten te maken. Dus bij deze. Ah, dat ziet er epic uit. Dat ziet er naar mijn mening epic uit. Dan weet je ook echt dat het gold is, weet je. Dat heb je al vaker met dat soort dingen. Dus let's go. Dan ga je hier. En het werkt. Fucking epic. Dus wat krijg je dan? Ik ga het even laten zien. Dit moet alleen nog even werken. Mensen zeiden dat ik een redstone onder moest plaatsen. Werkt het nu? Wacht even. Ik moet het even laten werken, guys. Dat is heel belangrijk. Hoe kan ik dit laten werken? Ik ben echt zo slecht in redstone. Nou, heel slecht valt ook weer mee. Ik ben er wel beter in geworden de afgelopen... Kut. Tijd. Maar ik moet net nog even iets beter erin zijn. Wacht, deze moet geactiveerd worden door die button. Zo. Dus als hier dan die knop ligt... Kan waarschijnlijk veel makkelijker hoor. I know it. Maar. Ja. Dit hier. Dit hier. Of moet hij iets hoger? Ah, moet natuurlijk iets hoger. Nee. Ja. Het werkt nog steeds niet, lijkt het. Of moet ik het gewoon... Mensen zeiden serieus dat het... Oh, wacht. Wacht, is er een manier? Oké. Hier moet die redstone komen. Ja, I know it. Dat wist ik. Nee, ik denk dat ik het snap. Ik denk dat ik het snap. Als ik het zo doe. Hij zit hier nu toch tegenaan. Wat is dit voor weird ass shit? Kan het alleen maar via de onderkant gepowered worden of zo? Denk na, joh. Denk na. Hoe de fuck kan dit? Ik snap het niet. Ik snap het niet. Ik snap het niet. Ik ben zo slecht in redstone. Help. Please. Als ik het nou via de achterkant power dan? Wat nou als ik het via de achterkant power? Ik moet echt wat beter leren omgaan met redstone, guys. Believe me. En ik weet dat ik dat moet, maar... Oh, dit ziet er best vet uit. Als ik het nou gewoon zo doe. Eindelijk! Fucking hell, het werd tijd. Ja, het werkt. Het werkt. Cool. Oké, nice. Dan hebben we dat gefixt. Alles werkt hier. Daar ben ik daar blij mee. Het werkt. Het werkt. Het werkt. Het werkt. Nice, kijk, fucking epic. Je gaat hierop staan en dan, ja, de rest spreekt vanzelf. Oké, val 1 is af. Cool. Nou, val 2 die komt natuurlijk hier. Maar daarvoor moeten we... Waar zijn de carbards? Oh, de carbards zijn hier. Daarvoor moeten we eerst even dit goed doen. Hoppakee. En hier moet dus ook nog een valstrik komen. Maar ik heb alleen bijna geen spinnenweb, of wel? Heb ik hier een spinnenweb inzien? Want dat heb ik namelijk wel nodig. 2. En als ik dan dit doe. Werkt dit? Ja, jongens, ik moet dat even uitweten te vogelen hoor, guys. Ik heb al zo lang niks meer met redstone gedaan. It's insane. Oh nee, wacht. Dat moet je anders doen. Ik weet dat hij daaronder zit, maar dat interesseert me niet. Het kan namelijk zo. Ja. Maar dan kan hij alsnog niet er tegenaan natuurlijk. En als je er dan strings tegenaan legt, dan...
What the actual fuck? Kijk, het is niks voor mij dit. Het is niks voor mij. We gaan het anders doen. We gaan een andere val maken. We doen het gewoon easy peasy. Gewoon zoals het hoort. We gaan hier gewoon even een suspender in de muur doen. En dan word je beschoten. Hoe easy kan het zijn? Doen we gewoon ongeveer hier. Zo. We hebben geen pijlen zeker. Oké, als het alleen al werkt, ben ik blij. Als het alleen al werkt, ben ik blij. Of zo. Even nadenken, Job. Eigenlijk moet ik dan 3 pressure plates hier neerleggen. Ja, dit is te doen. Dit is te doen. Ik moet gewoon even dat redstone hieronder laten gaan. Toch? Of niet? Ik ben hier echt zo slecht in. Ik moet echt een keer een cursus redstone gaan volgen. Nee, we gaan een andere val bedenken. En dat is aan jullie. Als jullie een leuk idee hebben voor een val, laat het me dan hier beneden alsjeblieft even weten in de comments. Want hier gaat namelijk een nieuwe val komen. En aan jullie is de vraag, welke val willen jullie mij hier zien maken? Oh, wacht. Dit hoeft niet allemaal niet zo lang. Of wel? Nee. Dit hoeft hier niet zo lang. Mag iets korter. Dus laat hier beneden even in de comments weten welke val jullie mij nog meer willen zien maken. Dan kan ik daar namelijk even over brainstormen. Of ik dat ook dan een goed idee vind. Kijk, dit moeten we namelijk even op deze manier doen. Als we dit namelijk af hebben, ben ik al helemaal tevreden deze aflevering. Dan hebben we namelijk sowieso een heel gedeelte afweten te maken waar we al een vrij lange tijd tegenop hikken, om het even zo te zeggen. Wat we al een vrij lange tijd uitstellen. Oh, dat zijn verkeerde leaves. Heb ik de goede leaves nog bij me? Nope, zitten die hierin? Ik hoop het. Nee, zit hier niet in. Nou, dan maken we dit volgende aflevering af. Ik ga hem in de Book of Fame zetten. En dan ga ik het hierbij laten. En dan vraag ik jullie om even een like te doen. En even een comment achter te laten. En wie weet kom je dan in de Book of Fame of de Hall of Fame. En natuurlijk kun je me ook even een e-mail sturen naar doemaargamen@gmail.com. En dan kun jij een video sturen waarin je laat zien dat je een bepaalde val maakt die ik kan namaken in mijn doolhof. Zorg er natuurlijk wel voor dat je dan oplet dat je dan alleen resources gebruikt die ik ook heb. Je kan natuurlijk ook screenshots maken van een val die jij hebt gemaakt en die je wil dat ik ga maken. Maar natuurlijk ook kan je het gewoon schrijven. Het is met wat je fijn vindt. Hoe gedetailleerder, hoe beter. Maar wie ga ik erin zetten? Ik ga er vandaag in zetten. De one and only Elle van Beershell. Gefeliciteerd Elle. Bedankt voor je support. Bedankt voor je like en je reactie. Super awesome. Jongens, bedankt voor het kijken. En tot morgen om 7 uur bij een nieuwe aflevering van Survive Island. En het schrik. Later mensen.